In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. We beginnen met het nieuws dat Charles Cooper heeft bevestigd dat er aandacht moet komen voor de situatie van de boten die in de baaien van Curaçao ankeren. Curaçao is een toevluchtsoord geworden voor zeilboten tijdens het orkaanseizoen. Sommige zeilboten ankeren in het Spaanse water en baaien zonder te betalen, wat leidt tot verlies van inkomsten en gebrek aan controle. Het ministerie overweegt nu om het proces efficiënter te maken en de inkomsten te verhogen. Minister Cooper benadrukt dat er een commissie moet worden ingesteld om aanbevelingen te doen en alle belanghebbenden te betrekken. Het CFT waarschuwt voor de impact van de CMC op de landsbegroting. Het College Financieel Toezicht waarschuwt minister van Financiën Javier Silvania dat zonder passende maatregelen de situatie rond het Curaçao Medical Center de landsbegroting zal beïnvloeden. Het CFT oordeelde dat de begroting voor 2024 niet voldoet aan de normen van artikel 15 van het Rijkswet Financieel Toezicht. Hoewel Curaçao de meeste aanbevelingen van het CFT in de aangepaste begroting heeft verwerkt, ontbreken er nog belangrijke maatregelen om de financiële risico's van het CMC te verminderen. Volgens het CFT moeten deze risico's correct in de begroting worden opgenomen om verdere financiële problemen te voorkomen. De nieuwe windmolens van Coraal-Tebak zijn op Curaçao. Vandaag komen de 5 windmolens die bestemd zijn voor Coraal-Tebak aan. Rond 10 uur in de ochtend vaarde het schip de Dijkgracht de Sint-Annabaai binnen. En dat is eerder dan verwacht. Aqualectra ging ervan uit dat de windmolens maandag zouden aankomen. Door de vervroegde aankomst begint het nutsbedrijf maandag al met het transport van de windmolens naar het voormalige Amstelterrein. Van daaruit worden ze naar hun eindbestemming gebracht. Het vervoeren van de windmolens kan mogelijk voor tijdelijke verkeershinder zorgen. Het transport gaat in etappes. De onderdelen worden tussen 9 uur en 11 uur 's ochtends vervoerd en tussen 2 uur en half 5 in de middag op doordeweekse dagen. En in het weekend vindt het transport tussen 6 en 8 uur 's ochtends en 's middags tussen 2 en 4 plaats. Een moeder is beschuldigd van een gevaarlijke overtocht van haar minderjarige dochter naar Curaçao. 4 Venezolanen, waaronder 3 mannen en een vrouw, worden beschuldigd van mensenhandel nadat ze 11 ongedocumenteerde personen, waaronder een 13-jarig meisje, van Venezuela naar Curaçao zouden hebben vervoerd. De moeder van het meisje wordt ook beschuldigd van medeplichtigheid. De zaak werd uitgesteld tot 20 november omdat een van de verdachten geen advocaat had en er tegenstrijdige verklaringen kwamen. En dan gaan we nu door met sportnieuws. De selectie van Intermediate League Pabao is onderweg naar de wereldkampioenschappen in Amerika. Gisteren vertrok de selectie van de Intermediate League Pabao naar Livermore, dat is in Californië, om deel te nemen aan het wereldkampioenschap baseball voor intermediate. Het kampioenschap vindt plaats van 28 juli tot 4 augustus. De selectie werd in juni kampioen van Latijns-Amerika in de Dominicaanse Republiek. De selectie bestaat uit 13 spelers onder leiding van managers Sharentley da Costa Gomez en coaches Sorek Liberia en Argenis Martina. En dan gaan we even door naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers.
Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En dan zijn we bij u terug met het internationale nieuws. We beginnen op Bonaire. De Bonaire Human Rights Organization heeft opnieuw aandacht gevraagd voor wat zij zien als de illegale annexatie van Bonaire. Tijdens een conferentie in Azerbeidzjan op 17 en 18 juli benadrukte de organisatie de schendingen door de Nederlandse regering en riep op tot internationale solidariteit. De organisatie zegt zich in te blijven zetten voor internationale steun om de culturele en demografische uitwissing van Bonaire te voorkomen, aangezien de inheemse bevolking sinds 2010 nog maar 32% van de totale bevolking vormt. En dan gaan we door naar Sint Maarten. Daar is veel kritiek op de veiligheidsmaatregelen voor de komende verkiezingen. Politieke partijen op Sint Maarten hebben veel kritiek geuit op de beslissing van de demissionaire regering om alle openbare bijeenkomsten tijdens de campagneperiode te annuleren. Meerdere partijen uiten hun ongenoegen over het eenzijdige besluit, genomen na een schietincident waarbij de auto van een partijleider werd geraakt. De partijen noemen de maatregel autoritair en een schending van het recht op vergadering. Ze roepen op tot meer transparantie en overleg met relevante autoriteiten. Op zondag 28 juli gaat Venezuela naar de stembus voor de presidentsverkiezingen. Nadat president Nicolás Maduro in 2018 herkozen werd in een omstreden verkiezing, wordt gevreesd voor verkiezingsfraude. Als er geen verandering in leiderschap komt, overwegen veel Venezolanen om hun thuisland te verlaten. Venezuela verkeert namelijk in een diepe, complexe en langdurige crisis. Maduro, die aan het hoofd staat van een coalitie van 13 linkse groeperingen, neemt het op tegen diplomaat Edmundo González. Hij is de stroomman van Maria Corina Machado. Zij staat niet op het stembiljet omdat ze vanwege een reeks corruptieschandalen, het steunen van de staatsgreep en haar steun voor de inmenging van de VS geen politieke functies meer mag bekleden. De uitkomst voor deze verkiezingen zal grote gevolgen hebben voor Venezuela, maar ook voor Latijns-Amerika. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er maandag weer. Ik wens u een bon weekend en hopelijk tot dan. Dag!